Leef en Lach is de muzikale slogan van Sasha en Davy. En meteen ook de titel van hun vierde studioalbum. Dat album werd voorgesteld in het Rietlaar te Aarschot. Ook al speelden Sasha en Davy bijna een thuismatch, het duo was bijzonder nerveus. Ik was zo zenuwachtig. En dan zie je zo, kijk je in de ogen van Willy Sommers en Nicole en Hugo en Jo Valli. En oh, dat vond ik toch wel heel bijzonder dat zij naar ons aan het kijken waren. Ja, Chris en Gunther waren er ook. Dat is dan toch altijd een beetje raar of zo, hè? Want ja, dat zijn mijn kameraden, maar ja, dat zijn ook mijn collega's van de Romeo's. En dan wil je toch goed doen op een of andere manier. Dan doe je toch nog meer extra je best. Maar ik heb het gevoel, de vibes zaten wel goed en iedereen was heel aandachtig ook. Ik heb het gevoel dat een aantal nummers heel erg worden gesmaakt van ons album en dat doet mij heel veel plezier. Leef en Lach is een echt feel-good album geworden met alleen maar positieve thema's als liefde, geluk en plezier. Het duo is tevreden met de release van het album. Heel trots, heel trots. Het is echt een heel persoonlijk album geworden. Davy heeft maar liefst 7 nummers geschreven. Dus ja, ons hart en ziel ligt hier echt in. En ja, ik ben gewoon super fier op het album, maar ook mijn ventje. Ik ben ook heel fier op u, schat. Het is niet omdat ik de muziek schrijf. Nee, Sasha is de perfecte. We zijn de perfecte match, hè. Zonder haar. Kon ik die liedjes niet zo mooi krijgen. Het gaat van het pure, van het gevoel wat wij samen hebben voor elkaar, dat er wordt geschreven. En mensen voelen dat, denk ik, ook in de liedjes. Voor de nieuwe cd schreef Davy trouwens grotendeels zelf tekst en muziek. Dit album is zeer persoonlijk voor mij, omdat ik, zoals Sasha al zei, natuurlijk 7 nummers van de 11 zelf heb geschreven. Dus dat wil zeggen dat het heel, heel dicht bij mij ligt en dat ik daar toch nauwer mee ben verbonden dan met de andere albums, wat meestal, waar ook eigen originele nummers op stonden, maar waar ook veel covers op stonden. Dit is toch wel het meest persoonlijke album dat ik in mijn carrière tot nu toe heb opgenomen. En vandaar dat het ook heel speciaal is. Vandaar dat ik ook nog meer geïnteresseerd ben in de reacties van de mensen. Davy Gillis profileert zich steeds meer als componist. En wat blijkt, geen enkele locatie is gek genoeg om inspiratie op te doen. Het was een heel mooi verhaal, want we hadden tijdsnood en we moesten nog 1 nummer hebben. En ik was met Sasha op een romantisch weekendje in Londen. En plotseling in de metro kreeg ik een idee, maar als ik dat dan niet direct inzing en op mijn dictafoon, dan ben ik het kwijt. Dus ben ik daar beginnen zingen in de metro, in de underground. En ik zag die Engelsen allemaal kijken van wat een zot is dat. Maar uiteindelijk is dat wel een heel mooi nummer geworden. Leef en Lach van Sasha en Davy is nu te koop.